Welkom bij deze technische handleiding over de Asus ROG Strix OLED 26. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Heb je ooit gemerkt dat je Asus ROG Strix OLED 26 vreemde geluiden maakt tijdens het gebruik? Dit kan verschillende oorzaken hebben, zoals een defecte ventilator of problemen met de interne componenten. Als je deze geluiden negeert, kan dit leiden tot verdere schade en uiteindelijk een complete uitval van het apparaat. Voor deze reparatie heb je een kruiskopschroevendraaier, een platte schroevendraaier, een set sputjers en antistatische handschoenen nodig. Zorg ervoor dat je een goed verlichte werkplek hebt om de reparatie makkelijker te maken. Begin met het uitschakelen van je monitor en haal de stekker uit het stopcontact. Gebruik de kruiskopschroevendraaier om de schroeven aan de achterkant van de monitor te verwijderen. Wees voorzichtig en zorg ervoor dat je de schroeven op een veilige plek legt. Zodra alle schroeven zijn verwijderd, gebruik je de platte schroevendraaier om de achterkant voorzichtig los te maken van de behuizing. Dit kan wat kracht vereisen, dus ga voorzichtig te werk. Eenmaal open, zoek je naar de ventilator of andere componenten die mogelijk de vreemde geluiden veroorzaken. Controleer of er geen stof of vuil zich heeft opgehoopt en maak deze indien nodig schoon. Als je een defecte ventilator vindt, noteer dan hoe deze is aangesloten. Ontkoppel de kabels voorzichtig met behulp van een sputjer om schade aan andere componenten te voorkomen. Vervang de oude ventilator door de nieuwe, sluit de kabels weer aan en zorg ervoor dat alles stevig vastzit. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Sluit nu de achterkant van de monitor weer en draai de schroeven stevig aan. Zorg ervoor dat alles goed vastzit voordat je de monitor weer aansluit. Test het apparaat door het in te schakelen en te controleren of de vreemde geluiden zijn verdwenen. Om te voorkomen dat dit probleem in de toekomst terugkomt, is het belangrijk om je monitor regelmatig schoon te maken en ervoor te zorgen dat er geen stofophoping is. Ook kun je overwegen om de ventilatoren en interne componenten om de paar maanden te controleren. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.